Ze is alternatief. Dat wil zeggen anders. Anders dan de anderen, anders dan gebruikelijk, anders dan de middelmaat. Elke dag op zoek, op ontdekking naar zichzelf, in zichzelf, naar anderen, in anderen. Vol verwondering, opnieuw geboren wordend, groeiend in ruimte en tijd, ritmisch dansend, één met het middelpunt van de aarde, een kloppend hart. Breekbare gedachte van een fascinerende vrouw, Magda van de Wallen uit Gids in West-Vlaanderen. Zelden thuis, haar thuis is Haiti, waar ze een kind adopteerde en met honderden andere kriootjes op het strand danst. Haar thuis is Duitsland, Griekenland, Oostenrijk, India, Mexico, Colombia, Chili, Suriname. Waar ze professionele en amateurs in het dansen invijt. Haar dansen. Haar thuis is waar een uitnodiging haar brengt. Buitenlandse kranten en tijdschriften noemen haar de nieuwe Isadora Duncan. Duncan was in het begin van de eeuw een van de invloedrijkste pioniers van de vrije dans. Een dansen dat zo authentiek mogelijk echte emoties moet uitdrukken. Yes. Van papa en mama moest Magda een behoorlijk diploma halen. Ze werd regentes lichamelijke opvoeding om dat turnen na wat lesgeven zo snel mogelijk te vergeten. Ze trok zwervend de wereld rond, op zoek naar de wortels van het zijn. En ze praatte via de dans, in ritme, tempo en maat. Ik voel het alleen maar groeien, maar goed begonnen is, dat kan ik echt niet. Ja, het dansen. Ik ben geboren met het dansen. En als kind danste ik altijd. Met mijn broers, met mijn zusters. Maar wat heel belangrijk is, dat je voelt dat je iets hebt, dat je voelt dat je iets kan geven. En dat het groeit in u, dat je ontwikkelt en dat je probeert te communiceren. En hoe ging dat dansen toen thuis? Nou ja, goed, gewoon de tafel weg. Dat was een ceremonie, de tafel opzij. Moet een pak banden koeken. Mijn zuster begon te zingen, ja. Mijn broer speelde saxo. Mijn vader begon wat te dichten en ik danste. Isa. La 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 la. Zoals ze zelf zegt, is haar dansen een autobiografie. Is haar leven de dans van het menselijk zijn. Door te dansen voel ik liefde. Voel ik dat ik liefde ben. Dat wil ik overbrengen, anders heeft dansen geen zin. Mijn leven is dansen en ik kan mijn leven dansen. Dat is mijn beperking en mijn vrijheid. Zomaar, de zee. Ja. Zand. De wind. Dat is uw leven? Ja. Wat betekent dat dansen voor u? Ik voel het. Dat alles klopt, dat alles beweegt, dat alles vibreert. Niet alleen dat, maar proberen één te zijn. Met wat? Eén te zijn. Met de natuur. Eén te zijn vooral met de dans, met de mensen met wie ik dans. Eén te zijn met het leven. Maar dat vraagt heel veel. Dat vraagt enorme inspanning. Maar enorm veel liefde.
En dat alles op ritme? Dat is de basis. Van de dans van het leven. De pulsatie van het leven. Geef me eens een voorbeeld van dat ritme. Ja, alleen maar staan en voelen dat de aarde beweegt. De aarde is rond, is een kloppend wezen. Alleen maar er zijn is een gevoel van ritme. Gevoel van er zijn. Je kan het ook zingen. Ta he ta ha ha. Ta he ta ha ha. Hite hem. Hita hem. Hite ta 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 te. En dan voel je al dat alles beweegt, dat alles draait. Alles is een acht. We doen het met de hand, met de linkerhand, vooral met de rechterhand. En nu met rechtervoet, linkervoet. Er straalt zoveel plezier van je uit als je dat doet, hè? Enfin, het is eigenlijk meer dan plezier. Ja, dit is een geluk eigenlijk. Nee, ik heb daar geen woord voor. Hij danst. Hoe zie je dat? Aan zijn stap. Hij is één met zijn kar. Ik probeer het zo te richten. En ook... Je voelt de wind waarschijnlijk wel. We springen op en neer. We zijn kindjes. We springen op en neer. On the earth. Hey, mama. Hey, mama. Hey, mama. Hey, mama. Ik ben gefascineerd door de natuur. Mijn voeten kunnen maar goed ritmeren, bloot op de aarde. Mijn lichaam vindt pas de echte muziek, de sterke stroming in het zingen van de golven. Mijn armen voelen de juiste cyclus van licht en donker in de op- en neergaande zon. Het ritme van de aarde is mijn hartklop. En ook de arm is mooi een kindje, maar. Dat begint met eigenlijk een dank. Een dank dat je er bent. Een dank dat de dans bestaat, maar dan niet alleen. Ik hoor het, let op, het woordje dans is niet alleen stapjes maken. Je armen en mooie lijnen in de ruimte bewegen. Zoals altijd, danken dat je er nu bent. En ik herhaal het eigenlijk voortdurend, want ik voel het zo belangrijk. De tijd. De tijd en de ruimte. Het bewegen in tijd, bewegen in de ruimte. En dat is niet alleen wat betreft hier nu een ruimte voor u, het is een ruimte in uzelf. Dus voortdurend contact met innerlijk en uiterlijk. Soms gewoon als een lied, als een dans. Een Vlaamse. En heel bewust wie mijn vader en moeder is. Ik voel, ik heb iets gekregen, maar ik moet eraan werken.
Ik ben dans. Thank you.